we're going to kick off with a series looking about what is kingdom culture. Dus we gaan het vooral hebben over wat brengt de koninkrijkscultuur. We all have expectations, right? We hebben allemaal verwachtingen, toch? Dreams, Dromen, ideas. ideeën. But what if I told you that your dreams and your expectations Maar wat als jouw verwachtingen en je dromen and your expectations en je verwachtingen were guided and manipulated by culture? en door cultuur werden gemanipuleerd? Your dream and your vision of your life Jullie dromen in jullie leven has been manipulated and adjusted by culture. zijn gemanipuleerd en aangepast door cultuur. No one likes to hear that. En niemand wil dat No horen. one likes to be told you've been manipulated. En niemand wil horen om gemanipuleerd te worden. Because it's my dream, it's my life, I get to choose right. Het is mijn leven, het is mijn keuze. Ik wil kiezen. I want to give you an example. Ik zal een voorbeeld geven. When you were a kid and you were growing up, Als kind groeide je op. and you had to, you got on, I mean, as a millennial, we got asked this question a lot. What do you want to be when you grow up? Wat wilde je laten worden toen je klein was? You probably had one of these answers. En je had vast een antwoord erop. Astronaut, Astronaut, maybe if from different countries, a president or prime minister, president, minister-president, scientist, wetenschapper, Olympic athlete, atleet, rockstar band, rockster, doctor, dokter, lawyer, advocaat, artist. artiest. Like these were the things when we grew up, we wanted to be one of them. En dat waren de dingen waar we aan dachten toen we klein We wanted to waren. be rich and famous. We wilden rijk en beroemd worden. I'm sure you can identify with one of these. En jullie wilden dat vast allemaal Right? worden, toch? Well, that was cultural. En dat was volledig cultureel. Because if you look like the example of an astronaut, Dus als we kijken naar een astronaut. why did we all grow up want to be astronauts? En waarom wilden we dat worden, astronaut? Because everyone born in the 70s, 80s and 90s Omdat iedereen die geboren is in de 70 jaren, 80 en was 90 just off jaar. the hype of the whole NASA moon landing and all of that stuff of look how cool it is to be an astronaut. Die hebben allemaal meegemaakt hoe NASA naar de ruimte ging. And they lived off this hype of, oh, imagine what could be next. Why don't I be an astronaut too? Ja, en waarom zou ik het dan niet kunnen worden, astronaut? So you have this idea of we grew up with this mentality of these are the cool things to do or these are the next big things to be. Dus we groeiden op met het zicht op van, ja, dat is allemaal stoer en leuk om te worden. Dat wil ik ook. But then for many of us, Maar voor velen van ons I think this video will give a good example of what happened next. gaat de video inzicht If you geven. could get the sound ready, Paris. Again, this video explains exactly how I felt when I realized what it meant to try and achieve my goal. En We deze, completed our break and now must actually do the plan. Remember the plan. Oh, yeah. It was a good plan. What does this plan demand of us, Brain? Well, according to my brain manual, let me just see if I can find the page right. Ooh. Go on, do tell. The plan requires effort. Effort, you say. Yes. This revelation. I find it disgusting. Maybe you need to give a quick Dutch summary. Misschien can you give you a summary in Dutch? You didn't? Okay. We realize that our goals and our plans require effort. ja, we zijn erachter gekomen dat onze plannen gewoon inzet nodig hebben. We had to adjust things to become that. Ja, we moeten aanpassen om dat te kunnen worden, of om dat te kunnen halen. That to become an Olympic athlete Om Olympisch atleet te worden, actually required effort of some sort to Ja. train and discipline. heeft het discipline nodig en training om dat toch wel te kunnen worden, of in ieder geval kans te maken. Not only did it require effort, does it require effort, En niet alleen maar inzet, it needs some skill, je moet het ook kunnen. intelligence, Intelligentie, fortune, een beetje geluk and favor. en ook een beetje, If you look at anyone that has achieved what we wished to be when we were a kid, Zoals we kijken naar iedereen die wilde worden wat hij als kind wilde worden, they had all of those, or at least most of those. hadden ze dat niet allemaal kunnen worden. But that's because to achieve our goals and our dreams, Maar dat is om onze doelen te kunnen halen, it requires a bit of external input. heeft het ook een beetje externe input It nodig. requires effort from ourselves Inzet van onszelf and the possibilities. en de mogelijkheden. The fortune of being born in Europe makes a big difference. Het geluk om in Europa geboren te worden maakt een groot verschil. But these are the things we realize. So most of us, we changed our goals and dreams to be something more realistic. En we hebben allemaal beseft dat we onze doelen toch erbij moeten schaven om het mogelijk te maken.
Now, to see culture at its highest influence, om de invloed van cultuur op het hoogste te zien, ask the next generation what they want to be when they grow up. heeft het van onze nieuwe generatie nodig wat zij dan willen worden. And see how many of them actually say influencer. En eigenlijk zeggen ze allemaal, ja, influencer, beïnvloeder. I wonder where that one came from. Ja, ik wil dat worden. Could be something to do with culture, right? Ja, dat heeft misschien wel iets te maken met cultuur. They see on YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Ja, No, ze maybe zien- not so much Facebook. Ze zien het op Instagram, TikTok, Facebook. These people with their phones and videos and cameras, Ja. making videos, Al die mensen met een telefoon, camera en foto's maken van zichzelf. getting famous and rich, Beroemd worden, rijk. doing all the things that they wish they could do. En gewoon de dingen doen die ze leuk vinden. And so that's why they go, I want to be an influencer too. En de jeugd wil dat ook allemaal worden. I mean, if we all got to live the life we see they live on camera, we'd all want to be influencers. I get that. Ja, als we dat dan zien op camera, dan willen we dat allemaal misschien wel worden. But no one sees the effort, the desire, the passion, the things that all went on in the background. Maar niemand ziet die passie en die inzet om dat te kunnen worden. Nobody watches Mr. Beast's oldest video of how he did it for like 10 hours, a 24-hour live stream of doing the same thing. Ja, ze zien niet dat ze 24 uur misschien wel hetzelfde hebben moeten doen om het te kunnen behalen. But you see how our expectations, our dreams and desires have been adjusted with culture. Ja, onze cultuur is gewoon van groot belang. Het heeft een grote input Exactly. It has a big influence on what we want to be and what we want to do. op wat we willen worden of wat we willen zijn. And our world has a culture right now En onze wereld heeft ook een cultuur. that affects every single one of us. Die heeft effect op iedereen. And that effect is a list of expectations in many regards. En dat effect, dat is een lijst van verwachtingen die we op ons hebben. Things that it tells us we would need to be. En dingen die ons vertellen wat we dan moeten worden. I'm going to see, I think I've put this in there, if it's here. I've forgotten, it's been a while since I did this. Nope, it's later. Okay, we'll come back to that. So we have, for example, if you think, what does culture say we need to be? Ja, wat zegt de cultuur wat wij moeten zijn? Well, first of all, it says let's be eco-friendly, right? Milieubewust, Let's be politically correct. politiek correct. You need to study hard and work hard. We moeten hard werken en hard leren. You need to be diverse, Divers. fit in, We moeten overal inpassen. open-minded, Vooral een open but mind hebben. be a free thinker. En een vrijdenker zijn. Not offensive, Niet aanvallend. think about others, Aan anderen denken. but follow your emotions. En je emoties volgen. Do good, Goed doen. but have social morals. Have social morals, so the morals of society. Heb sociale moralen. So you see how that's if I were to summarize, I feel that summarizes the expectation of culture. Het is een samenvatting. Het is niet zoveel. Maar I'm sure I've missed a few, ja, misschien zijn er nog wel een paar. but if we do not accomplish some of these things, Maar als we dit niet bereiken. or not like some of these things, Of iets niet leuk vinden. culture assumes we're a failure. Dan zegt de cultuur dat we eigenlijk gefaald hebben. Or in maybe today's culture, it assumes we're wrong. Of dat we in ieder geval fout waren. Or you've done something wrong. Of iets fout Or hebben you've gedaan. thought something wrong. Of je iets fout dacht. And the goal of culture, En this culture, het doel van deze cultuur is to make you like that. is om je naar die cultuur te laten If worden. you are like that, En als je als die cultuur bent, as you've seen in the center of the city, it's going to bombard you with the information until you become like that. en in de stad, dan verwacht iedereen eigenlijk dat je als die cultuur bent. Like we had as kids. Zoals we als kinderen ook waren. You watch every TV show from the 90s. En als je al die tv-shows van de jaren 90 What did kijkt, every kid want to be? dan ging het alleen maar over wat je als kind wilde worden. An astronaut. Astronaut. 9 times out of 10. 9 van de 10. And you wonder why we had a bunch of kids growing up wanting to be astronauts. En dan hoef je jezelf niet af te vragen waar we allemaal astronaut wilden worden. So you see, this culture has an influence on you, has an influence on me. Ja, dus deze cultuur heeft net zoveel invloed op jou als op mij. But the scripture says something about this. Maar de geschriften die zeggen hier wat anders over. Something very challenging. Iets uitdagends. I don't know about you, but when you read this, I find this hard to wrestle with, bearing upon what I've just said. Ja, ik weet niet hoe het met jou is, maar ik vind het wel lastig om dit te lezen. Of het volgende dat we gaan lezen. Romans 12:2, it says, "Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind. That is, by testing you may discern what the will of God is, what is good, acceptable and perfect."
In Romeinen 12 lezen we: u moet uzelf niet aanpassen aan deze wereld, maar veranderen door uw gezindheid te vernieuwen. Om zo te ontdekken wat God van u wil en wat goed is, volmaakt en hem welgevallig is. Don't be conformed by this world. Ja, word niet zoals deze wereld. Don't let culture change you. En laat de cultuur ook niet jou veranderen. Well, it's a bit late. Dat is een beetje te laat. We've all had culture change us. Ja, de cultuur heeft ons al veranderd. So how can we have culture not change us? En hoe kunnen we dan ervoor zorgen dat die cultuur ons niet verandert? Well, by having a different culture change us. Om een andere cultuur te hebben. If you believe that every single person has a culture. En als je gelooft dat elke persoon een cultuur We heeft. live in a Western culture, right? Wij leven in een westerse cultuur, That is toch? our dominant culture. Een dominante cultuur. But within that dominant culture, Maar in die dominantie you have subcultures. heb je ook subculturen. If you're a European and you come from Africa, Als je Europeaan bent, maar je komt toch van there Afrika, will be a sub-African culture. dan heb je toch een beetje die sub-Afrikaanse If you cultuur. live in Europe and you're from South America, En als je in Europa woont en je komt van Zuid-Amerika, you'll have a sub-Latino culture. dan heb je een Zuid-Latijns cultuur. If we all go move to South Africa, En als wij met z'n allen zouden verhuizen naar they will come in here, Zuid-Afrika, so we'll go there. we'll live in eventually after time, we will have a South African culture en na een tijdje zullen wij in die Zuid-Afrikaanse subcultuur of in die with cultuur a gaan leven. sub-Western culture. Met een sub-westerse cultuur. You have a dominant culture Dan hebben we een dominante cultuur and subcultures within that dominant culture. en een subcultuur in die dominante cultuur. Now the question is for us, Nu is de vraag voor ons, what is our dominant culture? wat is onze dominante cultuur? Is our dominant culture of the world Is dat een wereldse or is cultuur it of the kingdom? of van het koninkrijk? And what is our subculture? En wat is dan onze subcultuur? Is it my personal culture? Is dat mijn subcultuur? Is Is mijn it the cultuur? world's culture? Is dat de wereldse Is cultuur? it my heritage's culture? Is dat mijn afkomst, de cultuur van de afkomst? Because we all have these cultures. We hebben allemaal die verschillende culturen. And we need to identify this to be able to change it. En we moeten daar achter zien te komen om het te kunnen veranderen. Because as I've shown you, Dus ik ga je we laten are zien. influenced by the world's culture. We worden gewoon beïnvloed door de wereldse cultuur. Whether it's your dominant or your subculture, it's there. Ook al is het dominant of sub. The question is, how much is the kingdom culture? Het gaat er alleen om van hoe zwaar weegt dat koninkrijkscultuur. How much influence does Jesus and his culture have on you? En hoeveel invloed heeft de cultuur van Jezus op ons? Of And op I jou als believe that persoon? Jesus' culture is founded by this one principle that we've covered a lot in the last series. Sorry? And I believe that Jesus' Ja, en culture ik geloof dat de cultuur van Jezus, is founded on this one principle. ja, die heeft gewoon het fundament in dat principe. In dat As he principe. says to his disciples, a new commandment I give to you, that you love one another just as I loved you. You are also to love one another. By this all people will know that you are my disciples, if you have love for one another. Ik geef jullie een nieuw gebod. Heb elkaar lief. Zoals ik jullie heb lief gehad. Zo moeten jullie elkaar lief hebben. Aan jullie liefde voor elkaar zal iedereen zien dat jullie mijn leerlingen zijn. Dat zei Johannes. If we have love for people, Als wij liefde hebben voor de mensen om ons heen, we know that there is a kingdom culture somewhere in us. dan weten we gewoon dat er ergens in ons een koninkrijkscultuur is. Because a love for God Onze liefde voor and God a love for people en de liefde voor de anderen is the foundation of kingdom culture. is ons fundament voor het koninkrijkscultuur. John says in the New Testament, if you do not love your brother, you cannot love God. En Johannes zei in het Nieuwe Testament, als je God niet lief hebt, dan kan je ook de ander geen lief hebben. So if we cannot love people, Zoals wij mensen niet lief kunnen hebben, we have no kingdom culture. dan hebben we geen koninkrijkscultuur. Because love is the founding principle of a kingdom culture. Want liefde is het fundament van het koninkrijkscultuur. And that shows that we are being conformed by the world. En dat laat zien dat we eigenlijk gewoon beïnvloed zijn door de wereld. And the second part of kingdom culture En het tweede gedeelte van de koninkrijkscultuur is that the kingdom culture needs to have an impact on us and on our culture. is dat het eigenlijk invloed op ons moet hebben en op onze cultuur. Jesus, in some ways, Frank had this of saying, he wants us to be Christ-fluencers. He gets the glory. Jesus wants us to be Christ-fluencers. Ja, Jezus wil ons gewoon als Christus beïnvloeders hebben. He wants us to have his culture
and influence his culture onto others. Hij wil dat wij zijn cultuur gaan beïnvloeden op anderen. And that begins by loving people. En dat begint bij het liefhebben van anderen. Yeah? Are we in agreement? Toch? Yeah. So, if you look, there are many cultures all over the world. Ja, er zijn heel veel culturen over de wereld. But the kingdom culture goes beyond all of them. Maar het koninkrijkscultuur gaat er overheen. Because it doesn't matter what culture you have right now, Maakt niet uit wat voor cultuur je nu hebt. dominant or sub, Dominant of whatever heritage you come from, waar je ook vandaan komt. everybody can have a kingdom culture. Iedereen kan een And koninkrijkscultuur everyone hebben. can be influenced by the kingdom En culture. iedereen kan erdoor beïnvloed worden. Because kingdom culture is not based upon your ethnicity or your heritage. Het is niet bepaald door je afkomst of waar je vandaan komt. Kingdom culture is based upon your love for Jesus Het heeft alles te maken met je liefde voor Jezus. and how much he has an influence on you. En hoe groot zijn invloed op jou is. So I'm just going to say those glasses are cool. But Jesus actually has something to say about kingdom culture. Jezus heeft eigenlijk ook wat te zeggen And over we're going to de be looking over the koninkrijkscultuur. next 6 weeks about what is kingdom culture. En in de komende 6 weken gaan we het er met name over hebben. And it's founded on a very interesting Bible verse. It's founded on a very interesting Bible verse. En het is, It comes from a very interesting Bible verse. en het komt vanuit een interessant Bijbelvers. The Beatitudes. De zaligsprekingen. If you read Matthew 5, Als je Matthäus 5 leest, you will not suppose that this is about culture. dan zou je niet verwachten dat dit over cultuur gaat. But trust me, it is. And Maar- over these next weeks, we will show you. Geloof me, het gaat er echt over. So we're going to quickly read it. En we gaan het snel even lezen. So, and Jesus opened his mouth and taught them, saying, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Blessed are the merciful, for they shall receive mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. And blessed are you when others revile you and persecute you and utter all kinds of evil against you falsely on my account. Rejoice and be glad, for your reward is great in heaven. For so they persecuted the prophets who were before you. Your turn. Hij nam het woord en onderrichtte hen. Gelukkig wie nederig van hart zijn, want voor hen is het koninkrijk van de hemel. Gelukkig zijn de treurenden, want zij zullen getroost worden. Gelukkig zijn de zachtmoedigen, want zij zullen het land bezitten. En gelukkig zijn de hongerigen en dorstigen naar gerechtigheid, want zij zullen verzadigd worden. Gelukkig zijn de barmhartigen, want zij zullen barmhartigheid ondervinden. Gelukkig zijn zij wie zuiver van hart zijn, want zij zullen God zien. Gelukkig zijn de vredestichters, want zij zullen kinderen van God genoemd worden. Gelukkig zijn zij wie vanwege de gerechtigheid vervolgd worden, want voor hen is het koninkrijk van de hemel. En gelukkig zijn jullie, wanneer je omwille van mij uitgescholden, vervolgd en van allerlei kwaad wordt beticht. Verheug je en juich, want je zult rijkelijk worden beloond in de hemel. Zo immers vervolgden ze voor jullie de profeten. So we have a whole load of sayings by Jesus. A whole list. Dus we hebben een hele lijst van het Jezuscultuur. But each one speaks of a value Maar elke praat over een bepaalde waarde. and something to be desired within kingdom culture. En iets wat verwacht wordt vanuit het koninkrijkscultuur. Like love. Zoals liefde. And I know this doesn't sound like a very motivating speech. En het klinkt niet echt als een gemotiveerde toespraak. But if we compare this list to the world's, Maar als we deze naar de wereldse lijst gaan vergelijken, you see that it is got a completely different mindset. dan zie je dat het een volledig ander inzicht is. The world is about money, power. De wereld is om macht en om geld. This is about integrity and how you live. En de lijst van Jezus gaat over integriteit en hoe je leeft. And I know this is about kingdom culture. En dit gaat, ik because weet dat het er the over very gaat. thing after this saying, Want kort nadat hij hierover sprak, the very next verses, het volgende vers, Jesus says this. zei Jezus: You are the salt of the earth, but if the salt has lost its taste, how shall its saltiness be restored? It is no longer good for anything except to be thrown out and trampled underfoot.
You are the light of the world. A city set on the hill cannot be hidden, nor do people light a lamp and put it under a basket, but on a stand, and it gives light to all in all the house. In the same way, let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. In het volgende vers werd gezegd, jullie zijn het zout van de aarde. Maar als het zout zijn smaak verliest, hoe kan het dan weer zout gemaakt worden? Het dient nergens meer voor. Het wordt weggegooid en vertrapt. Jullie zijn het licht in de wereld. Een stad die boven op een berg ligt, kan niet verborgen blijven. Men steekt ook geen lamp aan om hem vervolgens onder een mand weg te zetten. Nee, men zet hem op een standaard, zodat hij licht geeft voor iedereen in huis. Zo moet jullie licht schijnen voor de mensen, opdat jullie goede daden zien en eer bewijzen aan jullie Vader in de hemel. So what does Jesus do? Dus wat doet Jezus? He gives a bunch of values. Hij geeft een Be hoop humble, waarden. low in spirit, experience loss, gentle, meek, hunger and thirst for righteousness, be merciful, pure in heart, peacemakers, persecuted, hated by the world. Hij geeft een lijst. Wees aardig, laag in geest. Wees correct. There you go. Gentle. Wees gentle. Zachtmoedig. Zachtmoedig, ja. Honger en dorst naar rechtvaardigheid. Vredestichter, veroordeeld door de wereld of gehaat door de wereld. He gives these values and cultures. Hij geeft deze waarden in cultuur. And then says, go and be a light in the world. En dan zegt hij, wees een licht in de wereld. Go be salt in the world. Wees het zout van de wereld. But with what? Maar met wat? This. Dat. This is kingdom culture. Dat. Go be a Christ-fluencer in this way. Dat is de Christus-beïnvloeder om de wereld in te gaan. And it's completely different to what the world says. Be rich, famous, eco-friendly. It's all about you. En dit is volledig het tegenovergestelde van wat we zagen in de wereld. Wees rijk. This is the list that I said earlier. En dit is de lijst van Slightly eerder. adjusted. But you see how the focus is completely different. Maar je ziet dat de focus volledig anders ligt. This list is about what can I get. Deze lijst is van wat kan ik krijgen. Jesus' list is about how can I give. En de lijst van Jezus is hoe kan ik geven? How can I love? Hoe kan ik How liefhebben? can I serve? Hoe kan ik ze And I dienen? know it doesn't sound very motivating in that building. En het lijkt misschien niet motiverend. Jesus is good at this. Maar Jezus was hier goed in. He says this later, behold, I am sending you out as sheep in the midst of wolves. So be wise as serpents and innocent as doves. Hij zei later, bedenk wel, ik zend jullie als schapen onder de wolven. Wees dus scherpzinnig als een slang, maar behoud de onschuld van een duif. That's Jesus' motivational speech. Dat is de motivatiespeech of toespraak van Jezus. Go and be sheep among wolves. Ja, wees die schaap onder de wolven. Go and be a culture in a culture that's going to influence you. Ja, en wees de cultuur in hetgeen wat jou beïnvloedt. It doesn't sound very motivating. Het klinkt niet motiverend. It doesn't sound fun. Het klinkt ook niet leuk. I mean, no one says, go and experience loss. It's going to be good for you. Niemand zegt van ja, verlies gaat iets leuks betekenen voor je. Be humble, Ja, wees aardig. because that would be great. Hunger and thirst for righteousness, because that will do you well. Ja, de honger naar rechtvaardigheid, dat is nog iets wat leuk is. Keep your heart pure, Ja, hou je hart puur. because that'll be fun. Ja, is dat leuk? No one says these things, Niemand zegt die dingen. because that's from the mindset of the world. En dat is vanuit de gedachtegang van de wereld. This list makes no sense if you have a world culture, Deze lijst heeft geen zin als je alleen maar een wereldse cultuur hebt. because we need to have a kingdom culture. Omdat we een koninkrijkscultuur moeten We need to hebben. have Jesus influencing us. En we moeten Jezus ons laten beïnvloeden. And it's not a grand scheme of world dominance. En het is geen schema met voorwaarden om werelddominantie te It's not hebben. about power grabbing. Sorry? It's not about power grabbing Het is power. niet, het is niet voor het krijgen van de macht. It's not about how can I be big Het and gaat great. niet over ons. Hoe kunnen wij groot worden? Jesus' list is how can we challenge the world? En de lijst van Jezus is hoe kunnen wij de wereld uitdagen? How can we shine a light into darkness Hoe kunnen wij het licht zijn in de duisternis? in a way that the darkness cannot overcome us? Op een manier dat de duisternis ons niet kan nemen. Because that's what makes us so dangerous. En dat maakt het zo gevaarlijk. That's why Christians were killed. En dat is waarom christenen worden Because gedood. they weren't influenceable. En they deze couldn't be zijn- influenced. Ze zijn niet te beïnvloeden. They were the one influencing.
Zij zijn degene die beïnvloeden. If you look at persecution, Als je kijkt naar veroordeling. every time there's persecution, every time there's persecution, Ja, alle keren dat het veroordeeld wordt. what happens? Wat gebeurt The er? kingdom grows and influences the world. Het koninkrijk van God groeit en het Rome- beïnvloedt de wereld meer. The Roman Empire tried to stamp out Christianity. Ja, het Romeinse Rijk wilde juist het christendom weg The hebben. end result, Het resultaat, the Roman Empire became a kind of weird mix of Christianity in itself. ja, het Romeinse Rijk werd een soort van mix van christendom zelf. Because if we truly get kingdom culture Want als we echt het koninkrijkscultuur hebben and we live for Jesus, en als we echt voor Jezus leven, the world's culture will have no effect on us. dan heeft de wereldse cultuur geen effect op ons. Rob me, Ja, overval me, attack me, val me aan, shame me, beschaam me, kill me. dood me. It doesn't matter Maakt niet uit. because my goal is Jesus. Ons doel is My God, focus is dus Him. Jezus. I have my reward in heaven. Onze beloning ligt in de hemel. I don't need your money, your power, your culture. En we hebben die macht en dat geld en die cultuur niet nodig. We have power and authority that cannot be changed. We hebben kracht en autoriteit die gewoon niet veranderd kan worden. You can have your culture. Je mag het hebben, die cultuur. Live in your culture. See what it gets you. Ja, leef in die wereldse cultuur. Because kingdom culture is not about big venues. Het gaat niet om hetgeen wat je krijgt. It's not about stages and halls. Het gaat niet over grote zalen en publiek en locaties. It's about being obedient, Het gaat over gehoorzaam zijn, consistent, consistent zijn, loving liefdevol. in the small things. In de kleine dingen. Being obedient with the small Om gehoorzaam te zijn and aan het then kleine. obedient in the big. Om vervolgens gehoorzaam aan het grote te zijn. And Jesus has this beautiful saying that founds the idea. En Jezus die heeft een mooie spraak waarin dit naar voren komt. For whoever would save his life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. Want ieder die zijn leven wil behouden, zal het verliezen. Maar wie zijn leven verliest omwille van mij, zal het behouden. The only way we get kingdom culture De enige manier dat we koninkrijkscultuur kunnen hebben, is by letting go of the world's culture. is het loslaten van de wereldse cultuur. Because you can only have one dominant culture. En je kunt maar één dominante cultuur hebben. You can't have a Christianese world culture. Je kan geen, You either have a Christian culture with a bit of the world or the world culture with a bit of Christian. je kunt geen christelijke cultuur en een hebberige cultuur hebben tezamen. Because we've all seen celebrities in the world try to influence for Jesus. We zien allerlei bekende mensen op de wereld die beïnvloed worden door People Jezus. who try to live as the world in the world Ze leven als de wereld in de wereld, so that they can influence the world. zodat ze de wereld kunnen beïnvloeden. And they end up sacrificing stuff for that. En ze zijn het opofferen. If you've ever tried to get a promotion, if you've ever tried to get a career, if you've ever tried to go somewhere that the world tells you to go, Als je ergens een promotie of een carrière of een volgende stap wil maken in de wereld, what will you look back and see behind you? en wat zie je dan achter je? Sacrifice. Opoffering. To get something, you will have to sacrifice something. Als je iets wil krijgen, zul je iets moeten opofferen. If you want power, if you want a career, you've probably sacrificed your family. Als je macht en kracht wil hebben, dan zul je waarschijnlijk je familie moeten opofferen. That's why you see most CEOs are single. Daarom zie je ook de meeste CEO's Because their family is their business. alleenstaand. Ja, hun They've familie is hun business. They've sacrificed to get there. Ze hebben dat allemaal opgeofferd om dat te kunnen zijn. And most people who try to be influencers in the world En de meeste mensen die de wereld willen beïnvloeden, end up sacrificing kingdom culture to get there. offeren het koninkrijkscultuur op om dat te kunnen worden. And when they get there, En als ze daar eenmaal komen, they sacrifice so much that they love the thing that they've sacrificed for. hebben ze zoveel opgeofferd en opgegeven dat ze van zijn gaan houden om het op te offeren. Because that becomes their worth, that becomes their identity, that becomes who they are. Want dat is hoe ze zijn geworden en wat hun identiteit is. Because Jesus says this very clearly. Want Jezus zegt heel duidelijk, If the world hates you, you know that it has hated me before you. Before it hated you. If you were of the world would love you as its own. Because you are not of the world, but I chose you out of the world, therefore the world hates you. wanneer de wereld je haat, bedenk dan dat je mij eerder haatte dan jullie. Als jullie bij de wereld zouden horen, zou ze jullie hebben liefgehad als iets van haarzelf. Maar jullie horen niet bij haar, want ik heb jullie uit de wereld weggeroepen. Daarom haat ze jullie.
if we try to live this world culture, Christian culture mishmash, Als we deze mix van wereldse cultuur en koninkrijkscultuur willen mixen, so that the world loves us, zodat de wereld van ons houdt, we reject Jesus. dan gaan we Jezus afwijzen. You cannot be dominant world culture and love Jesus fully. Je kunt niet een dominante wereldcultuur hebben en van Jezus houden. You have to sacrifice somewhere. Je moet iets opofferen. The question is which one? De vraag is alleen welke. Jesus or culture? Jezus of de wereldse cultuur. And as we grow in kingdom culture, En als we groeien in de koninkrijkse cultuur, the world culture slowly gets kicked out of us. zal de wereldse cultuur langzaam Because verdwijnen. we start to see, no, I don't want to strive for those things because they are not healthy, they are not right. En dan zie je dat je daar niet meer naar wil streven. Het is niet goed. And once we grow in a kingdom culture, En als we groeien in de cultuur, let's bring our kingdom culture into our cultures. dan gaan we ze mengen. Dan Als brengen in- we de cultuur in onze eigen cultuur. I see it more as an invasion. We zien het als een invasie. Well, let kingdom culture invade our culture, Koninkrijkse cultuur die komt in onze eigen cultuur. not the other way around. Niet andersom. Let his culture speak to our culture. Laat zijn cultuur tot onze cultuur spreken. Our culture says, have my house, my thing, my way of life, my way of working. Onze cultuur zegt mijn huis, mijn manier van werken, alles van mij. Jesus says, love, give, open, be accessible. Jesus wasn't this, his culture is not about me, and my thing. En It doesn't work. de cultuur van Jezus zegt juist, het is niet van mij. We geven, we hebben lief aan anderen. It says, We delen. welcome people into your home, clothe the naked, home the homeless. Ja, geef de daklozen een huis en nodig mensen die alleen zijn bij je thuis uit. Deel en heb lief. I appreciate this is hard. Ja, en ik I'm vind het, preaching to myself here. en Callum preekt tot zichzelf dat het moeilijk is. Het is niet makkelijk. Because the minute we get kingdom culture, Het moment dat wij dat koninkrijkse and cultuur we hebben, get these values, dan krijgen we die waarden. we will see them have an influence on us. Dan zien we dat ze invloed hebben op ons. And have an influence through us onto culture, onto people. En ook een invloed op onze cultuur door ons naar anderen. And of course, this doesn't say we can't have money, buildings, our own culture, heritage. En dat zegt niet dat we geen geld, huis, eigendom mogen hebben. It's not saying that because you're a Jesus lover, you have to forget everything of your heritage. Het is ook niet dat je alles moet vergeten van je afkomst of van je cultuur. Of If you're Latin, if you're Latin American, if you're African, if you're Asian, you know, you still have a heritage, right? ook al ben je Latino of Afrikaan of Aziat. It's not Je saying mag we all het have to allemaal dress the same. We hoeven niet allemaal hetzelfde te zijn. It's not that we all have to be the same clones. We hoeven ook echt niet allemaal dezelfde kleren te hebben. But we see Jesus' culture invade your Latino or your African or your Asian or your European culture. Maar als die cultuur van Jezus maar in de cultuur van ons komt, in de cultuur, de Aziatische Latino, And that we can express our culture in a Jesus kingdom culture way. zodat we ons daarin kunnen uitspreken. Because if we can't do that, Als we dat niet zouden kunnen doen, our culture becomes our idol. dan wordt onze cultuur ons idool. It becomes highest function in our life. Dan komt het boven ons te staan, heeft het de hoogste functie. And the only way we can do this, change this, En de enige manier dat we dit kunnen veranderen, is asking God to set us free. is God te vragen om ons vrij te He zetten. died Hij is gestorven to change culture. om cultuur te veranderen. Culture said, kick out the Romans, take over with military conquest. Cultuur zei, we schoppen die Romeinen eruit en we nemen het over. He said, no, I've come to serve, love, and die on a cross so that you can have eternal salvation. En wij komen sorry. I came to serve, Ja, ik kwam om te dienen, to love, om lief te hebben. to die on a cross En ik ben gestorven aan het so you kruis, can have eternal salvation. zodat jullie de rest van het leven redding hebben. So I challenge you and I challenge myself Zo, we dagen elkaar uit, maar ook onszelf. that through this series, Dat door deze serie, as we cover these topics, deze onderwerpen, that we see them as opportunities to grow in. dat we dat als kans zien om hierin te groeien. Because we will see kingdom culture grow in us as we grow in them. Omdat we willen dat het koninkrijkscultuur in ons groeit.
if we grow in being pure of heart, zodat we puur zijn van hart. we will see that heart touch the world. We zien ons hart de wereld raken. If we grow in being merciful, En als we genadevol zijn, we will see that as we react to people will be so confused because nobody is used to receiving mercy. en mensen worden verward op het moment dat wij ze genade geven en het niet verwachten. So let's seek to be set free Dus laat ons vrij stellen, so that we can be Christfluencers. As cringy as it sounds. zodat wij de beïnvloeders kunnen zijn van Christus. Because when Jesus healed people, Toen Jezus mensen genas, what happened? wat gebeurde er? They became clean, Zij werden schoon, but he didn't become unclean. maar hij werd niet onschoon. That's kingdom culture. Dat is koninkrijkscultuur. World culture was you became clean and the sacrifice became unclean. Ja, wereldse cultuur was, de ander werd schoon, maar jezelf werd niet schoon. If we do this with an Old Testament, like this mentality of like a sacrifice, Dus als we dit als een opoffering blijven doen, you will try to influence the world, probeer je de wereld te but you will beïnvloeden. get dirty in the process. Maar je wordt zelf vuil We in het need to do it in proces. a Jesus way. We moeten het op de manier van Jezus They doen. become kingdom Zij worden het and we koninkrijk don't become the world. en wij worden niet de wereld. So Jesus, we just focus on you this morning. Zo Jezus, wij focussen op u deze ochtend. Father, we pray that you will set us free. We bidden tot u dat u ons vrij zet. Set us free from this world culture. Geef ons die vrijheid van die wereldse cultuur. If need, our own cultures. En als het moet, onze eigen cultuur. So that we can have a kingdom culture. Zodat wij een koninklijke cultuur kunnen hebben. Not just have it, Niet alleen but may it be hebben, our dominant culture. maar ook misschien onze dominante cultuur. May it define who we are. Maak daar het verschil in hoe wij, wie we We can zijn. be a light to the city, a light to the world. Dat wij het licht kunnen zijn tot onze stad en tot de wereld. People who are so focused on you Mensen die op u gericht zijn. that we change, Dat wij kunnen veranderen. we love, Dat we lief kunnen hebben. and that we are uninfluenceable by the world, En dat we niet te beïnvloeden zijn door de wereld. but influenced by you. Maar beïnvloed worden door u. I pray you would help us We bidden dat u ons helpt. to take the steps that we need to take, Om de stappen te nemen die we moeten nemen. to say the sorry for the things we need to say sorry for, Om onze excuses aan te bieden voor de dingen waar we excuses voor moeten aanbieden. so that we can be released, Zodat we vrijgezet worden in healed, genezen worden. changed, Veranderd. so that we can influence. Zodat wij kunnen beïnvloeden. In Jesus' name, In de naam van Jezus. amen. Amen.